Castle Beats. Iets als je meis moet wezen. En die moet ze jezelf bewijzen. Van die game gaat je afkraken. Ze zou moet aankap, ze moet kak maken. Iets als je meis moet wezen. En die moet ze jezelf bewijzen. Van die game gaat je afkraken. Ze zou moet kak maken, ze moet aankap. Ze zou moet aankap in die game. Die lightjes wil je afkraken. Maar hulle kan op jou hart, van hulle kan op jou praten. Als je mijn man bent in die game. Alles lightjes, kijk je, hulle klink aan leem. Ja, dat bro, ons zien het om het zijns te maken. Jesus mensen, hulle wil van oors gepraat. Ik sta mijn Caleb in die studio, we strappen, het is zo serious. Bro, zo is het stalen, ja die mensen is mysterious. Hulle weet niet wat we stalen, niet ons stalen aan het hart. Ik is aan nou hier, ja mijn Caleb aan mijn kant. Ja mijn Bonnie aan mijn kant. Zij is klein, laat ik hier gaan spelen in die zand. Als we strappen in de plik, hulle weet en wie is ik maak je gauw frik. Als sta je zie je boete, alle raas als ik stip. Als sta je zie je boete, alle weet en wie is ik. En ik maak gewoon het frik van die beaters, klaar. Iets als je meis moet wezen. En die moet ze jezelf bewijzen. Van die game gaat je afkraken. Ze zou moet aankap, ze moet kak maken. Iets als je meis moet wezen. En die moet ze jezelf bewijzen. Van die game gaat je afkraken. Ze zou moet kak maken, ze moet aankap. Je moet je meis bewijzen. Zij moet elke dag aan zullen op grond te kijken. Ik is een studie met die crew, wil niet iets bewijzen. Ik is een stil van andere pics en proef, wat is het troembo zijn. Iets als je meis moet wezen. En die moet ze jezelf bewijzen. Van die game gaat je afkraken. Ze zou moet aankap, ze moet kak maken. Iets als je meis moet wezen. En die moet ze jezelf bewijzen. Van die game gaat je afkraken. Ze zou moet kak maken, ze moet aankap. Zij, haha. Iets als je meis moet wezen. En die moet ze jezelf bewijzen. Van die game gaat je afkraken. Ze zou moet kak maken, ze moet aankap. Zij, haha. Iets als je meis moet wezen. En die moet ze jezelf bewijzen. Van die game gaat je afkraken. Ze zou moet aankap, ze moet kak maken. Iets als je meis moet wezen. En die moet ze jezelf bewijzen. Van die game gaat je afkraken. Ze zou moet kak maken, ze moet aankap. Zij, haha. Castle Beats.